Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een bootongeluk in de buurt van Fuik heeft het leven gekost aan een man die uiteindelijk teruggevonden is in de buurt van Fuik. 5 andere mensen waren ook betrokken bij het ongeluk. Daarvan zijn er 4 nog steeds in het ziekenhuis. De Citro, de kustwacht, politie, allemaal onderzoeken ze wat er precies gebeurd is. De kustwacht heeft afgelopen weekend een grote vangst gedaan. Er is een boot aangehouden waarbij 2 mannen op waren en in totaal 340 kilo drugs. Onderzocht wordt waar de mannen naartoe aan het waren en waar de drugs vandaan komt. George Jamaluddin, oud-minister van Financiën, is momenteel op Bonaire opgesloten. Zoals bekend is Jamaluddin onlangs vanuit Venezuela overgebracht naar Curaçao. Hij wordt verdacht van verschillende zaken, waaronder de zaak Maximus. En die heeft te maken met de opdrachtgevers van de moord op Helming Wiels op 5 mei 2013. Jamaluddin zit nu in de vrouwenafdeling op Bonaire. En aangezien er geen enkele vrouw verder gedetineerd is, zit Jamaluddin daar alleen. Een opmerkelijke zaak afgelopen weekend in Punda, waarbij een man die zei dat hij 22 jaar oud was en ook zijn naam vertelde, tegen een dame vertelde dat hij in zijn buik gestoken was. Toen de politie en de brandweer aankwamen en gingen zoeken naar de man, was er geen enkel spoor. De zaak wordt nader onderzocht. Insel Air heeft een nieuwe voorzitter van het bestuur. Het gaat om Lars de Brabander, die volgt Jan Heppener op. Hij is benoemd door minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina voor een periode van 6 maanden. Hij moet er onder meer voor zorgen dat de onderhandelingen met een strategische partner goed worden gefaciliteerd. En minister Steven Martina van Economische Ontwikkelingen is in shape, dat zegt Rensselaer Victoria. Hij liep 12 keer mee met de Vierdaagse in Nederland en is nu druk bezig met de organisatie van de Walk of Curaçao in 2019. Hij liep met Martina over de vlakte van San Pedro afgelopen weekend en daarbij zetten allebei een hele nette tijd neer. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.